Klaar staat. Mensen welkom in de feesten. Was het elke avond maar een feestje zoals hier. Voor de laatste run in de kwalificatie. Als die echte rij staat, dan weet je wie daar lekker aan voorbij gaat. De hele groep die kijkt kwaad, wil dat ik naar het eind ga bekijken. Maar hoe zeiken dan ze paarden daar naar meer bier stellen. We willen meer bestellen. We willen meer bier stellen. We willen meer bestellen. Welkom in de feesten. Jawel, dames en heren. Het moment is daar. Ja, kijk daar. Zo, wat een run. We zullen het begonnen horen. We gaan de strandtijd straks afbreken. Of nu?